Een gelukkige avond aan al onze broederschap van de Adventgemeente. We zijn blij dat door middel van Zoom dat we toch kunnen ontmoeten op deze woensdagavond, op de gebedsavond. En zoals u weet zijn we bezig aan het studeren het boek van de daad bij het woord. En vandaag is het mijn beurt om met jou te delen hoofdstuk 6 van het boek De daad bij het woord. Zoals je weet, dit boek is geschreven door zuster Ellen White, die geboren is in 1827 en leefde tot 1915. Ze is een auteur dat heel bekend is, niet alleen maar in Amerika, maar rondom de wereld. Speciaal tussen onze gemeenschap die wij allemaal kennen. En God heeft haar bedouwd met profetische gaven. Ze heeft meer dan 100.000 pagina's geschreven. En dit alles onder de leiding van de Heilige Geest. Daarom is onze thema vandaag. We zullen kort behandelen doelen van vorming en onderwijs. Hoe we kunnen leren door middel van onderwijs en door praktijk. Het is vooral goed voor docenten, voor degenen die met kinderen werken en om een geest van een zendingsgeest te stimuleren. En ook een klein onderdeel van de zangbediening die de deuren openmaakt voor de rijken en voor de armen. Het doel van vorming. Als we over vorming of over onderwijs praten, dan moeten we weten wat het doel is. Toen ik klein was, toen ik bij het catechisme moet gaan bij de non, toen vroeg de non, wat is het doel van jouw leven? En veel kinderen konden het niet beantwoorden. Maar daarna heeft ze ons allemaal geleerd, simpelweg, je levensdoel moet zijn God dienen en de hemel te bereiken. En dit is de filosofie dat ik in mijn leven, overal waar ik ging, gebruikte. Zelfs op school, toen ze de kinderen vroegen, wat is het doel van je leven? Velen van hen konden geen antwoord geven. En ik deed mijn vinger omhoog en ik zei, zoals de non me heeft geleerd, God dienen en de hemel bereiken. De waarlijke onderwijs en de reden van onderwijs is om ons te vormen om een zendeling te zijn. Wat is een zendeling? Een zendeling is degene die voorbereiding krijgt om de hele natie in te gaan, de hele wereld in te gaan en om ze verkondigen evangelie en de ganse schepping en te leren om Gods geboden te houden. Alle kinderen van God zijn geroepen om een zendeling te zijn. Dus we zijn geroepen om in de dienst te zijn van God en dus van ons medemens. Dus onderwijs moet ons voor zorgen dat we dat kunnen doen. Hier vinden we dat de onderdeel die ons laat zien hoe we moeten leren door middel van praktijk. Theorie en praktijk allebei gaan samen. Wij kunnen ze niet van elkaar onderscheiden. Daarom is het in het onderwijs heel erg belangrijk dat ze een tijd krijgen, dat ze een ruimte krijgen waar ze met elkaar kunnen delen. Niet alleen maar delen, maar ook elkaar leren alles wat ze geleerd hebben. Onze zuster zegt tegen ons, het is nodig dat het onderwijs, totale onderwijs van alle studenten, dat ze tijd nodig hebben om zendingswerk te doen. Maar niet alleen maar zendingswerk. Maar in die tijd raken ze bekend met de behoeftes van de mensen. Ik sta even stil bij behoeften. De tijd dat zuster White dit onderdeel had geschreven, was er een heel grote geestelijke behoefte. Maar in onze tijd, in de 21ste eeuw, in april vandaag, zien we dat er grote basisbehoeften zijn. Mensen hebben
eten noemen. Ze hebben onderdak, ze hebben psychologische behoeften. Mensen zijn bang. Mensen, de coronavirus geeft ze angst. Er is ook een grote geestelijke behoeftes. Mensen, hun geweten werkt met ze en ze willen de Here aannemen. En hier is het werk. Hier is het werk voor de zendingswerker. Hij kan goed werk hier doen. Voordat ik naar de volgende slide ga, moeten we even stilstaan dat we de studenten niet moeten belasten met zoveel studie dat ze geen tijd hebben om te delen. We moeten niet zoveel studeren en alleen maar eten zonder tijd te hebben om te delen. Anders heeft het geen zin. We moeten eten om te delen. We moeten studeren om anderen te leren. En de grote geheim is wanneer wat jij hebt ontvangen, kun je het ook delen met anderen en dan blijft het ook gegraveerd in jouw gedachten. Als je alleen maar blijft eten, dan blijft het niet daar in jouw gedachten zitten. En dit is ook een heel belangrijk onderdeel. Al lerende door middel van praktijk. En dit kunnen we zien in onze sabbatschoollessen. In onze sabbatschoollessen zijn er 3 onderdelen. Weten, voelen en doen. Weten is de kennis die je krijgt terwijl je aan het studeren bent. Gevoel is wanneer je het toepast in je leven, in je persoonlijk leven. Het moet je ergens raken. Want we hebben allemaal gevoelens. En daarna, wanneer het jou raakt, en als je ervan weet en het heeft je geraakt, kun je het in praktijk brengen. De praktijk is heel erg belangrijk. Ik kan je een recept geven hoe je brood moet maken. Ik kan je exact zeggen hoeveel bloem je moet gebruiken, hoeveel suiker, hoeveel rijstmiddel, hoeveel boter. En hoe je het moet kneden. Maar indien je niet naar huis gaat en de brood zelf maakt, dan heeft het geen zin. Daarom moeten de leerlingen ze leren om elkaar te leren wat ze hebben geleerd. En docenten, onderwijzers, als je een teacher bent van de sabbatschool of bij de baby's of in onze adventscholen. Kijk, een heel mooi onderdeel dat deze citaat ons geeft. Het zegt, docenten en leerlingen van onze scholen moeten een goddelijke aanraking hebben. God kan veel meer doen dan hij al heeft gedaan. Wat is het geheim? Dat God veel meer kan doen dan hij al heeft gedaan. Als we de zendingsgeest stimuleren, wanneer we enkele uren weghaalt van de reguliere programma en de kinderen leren en ze motiveren om een zendingsgeest te hebben, hoe kunnen we dit doen? Door onze eigen getuigenis te geven. Vertel ze, onze scholen zijn er. Ik ben er in de kerk door iemand die een zendingsgeest had. Heeft aan mijn deur geklopt. En daarom ben ik vandaag een 7e-daags Adventist. U bent ook hier vandaag door iemand die een zendingsgeest had. Onze conferentie is door iemand die een zendingsgeest had. Die door is gaan duwen. En onze docenten. Laten we tijd nemen om dit gedeelte van zendingswerk aan de kinderen door te geven. Natuurlijk is er rekenen en taal, dat is de reguliere programma, maar de programma die voor altijd, zowel nu als voor de eeuwigheid,
belangrijk is wanneer je ze leert hoe een zendingswerker te zijn. En we zullen dan ontvangen heel veel zegeningen, niet van hier beneden, maar van de hemel. Wat is het resultaat? Er zal veel meer geloof zijn en meer geestelijke drang. God is groot. Vanavond is een gebedsavond en we gaan bidden, zodat God ons deze zendingsgeest geeft, zowel in onze scholen, in onze huizen, in onze kerken. Want deze geest is heel erg belangrijk. Als we geen geest van Jezus hebben, zijn we niet van Hem. Als de lessen klaar zijn, moeten de kinderen niet zonder een programma blijven. Moeten ze niet blijven zonder iets te doen. En hier is het meer toepasselijk op onze universiteiten, waar onze studenten worden voorbereid. Om later een pastoor te worden of een leidinggevende te worden in de kerk. Maar het zegt aan onze studenten moeten leren om onze materialen te verkopen, onze boeken te verkopen. Dit is het werk van de colporteur. In het werk van colporteur, we denken aan onze zuster Reniska. In het werk van colporteur is het belangrijk dat in de vakantie de studenten uitgaan, kloppen, naar binnen gaan, zich presenteren en het materiaal te verkopen. Het gaat niet om het geld. In het werk van een colporteur leren ze hoe met mensen om te gaan, om behoeftes te detecteren. Ze zullen leren hoe mensen te leiden naar beslissingen. En ook mensen leren hoe geestelijk de behoeftes van de mensen na te komen. Daarom zegt Ellen White, onze studenten moeten leren om onze boeken, onze materialen te verkopen. Nu, voordat je een materiaal kan verkopen, onze studenten, onze leden van de kerk, voordat ze een zendingsveld ingaan, moeten ze leren hoe ze zichzelf moeten verkopen. Wanneer je jezelf kan verkopen, dan kun je je materiaal verkopen. Maar als je een goede materiaal hebt, maar je weet niet hoe jezelf te verkopen, dan zal de persoon jou afwijzen en jouw materiaal afwijzen. Maar op het moment dat in het colporteursveld, in het colporteurswerk, zal je leren hoe je jezelf te verkopen en daarna jouw materiaal. En daarom zegt het materiaal van Ellen White, er is een grote behoefte naar mensen die diepe ervaring hebben. Mensen met een stabiele gedachtegang. Sterke mensen en mensen die toegewijd zijn in deze richting om studenten te vormen hoe ze zichzelf kunnen verkopen en hoe ze de materialen kunnen verkopen. Dat is heel erg belangrijk. En we gaan nu naar de volgende slide, naar de zangbediening. Ik weet dat niet iedereen kan zingen. Maar wij allemaal hebben de kans om thuis in de gezin te zingen. Of in de kerk te zingen. Of we hebben ook de kans om te leren zingen. Daarom studenten, ga in de straten. Ga in de smalle straten. Forceer jezelf om mensen te bereiken die zowel van de hogere klassen en ook in een nederige conditie. Ga in het huis van de rijken en de armen. En al naar gelang je de kans hebt, vraag ze of je enkele evangelische liederen kan zingen voor ze. Denk je dat ze nee zouden zeggen? Ze zouden je niet nee zeggen. Dat is een ervaring die wij hebben. Ik herinner me toen de coronavirus, in het begin Curaçao kwam. Mensen waren erg bang. En ik en een zuster die colporteur was, besloten wij om in Koraalspecht te gaan. En we gingen bij elke huis staan terwijl we de 2 meter afstand hielden.
En we boden de mensen aan om met ze te bidden. En iedereen stond stil om met ze te bidden. Hier zegt zuster White over zang. Spreekt ze over het zingen. Ik ben zeker, na deze pandemie, wanneer alles weer rustig is, wanneer we vooruit kunnen bewegen, met de zangbediening kunnen we allebei klasses bereiken. Niet alleen maar de armen, maar ook de hogere klassen. We kunnen de rijke mensen en de arme mensen bereiken. Maar laten we ons richten ook op de rijken. Want zij hebben ook behoeften. En de Heer is ook voor hun gestorven. En geloof me, op het moment dat we bij deze mensen komen en ze aanbieden. We willen enkele evangelische liederen zingen voor jou en bidden voor jou. Dan zullen ze jou niet nee zeggen. We willen bidden voor jou en jouw gezin. En vooral met nadruk op gezin. En ze zullen jou niet nee zeggen. En dit is een moment dat deuren open zullen gaan. En dat we kunnen ervaren. We kunnen een waarlijke een zendingservaring kunnen hebben. Daarom vanavond, mijn geliefde broeders en zusters. Wees niet bang. Wees niet bang. Als je nooit uit bent gegaan als zendingswerker. Ik weet dat niet ons allemaal zendingswerkers zijn. Er zijn zendingswerkers in de fort en ook buiten de fort werken. Degenen die in het fort werken, elk een van hun weten wat hun gave is om te gebruiken. Maar in de fort is er niet veel plaats om te werken. In de fort is het gelimiteerd. In de fort, daar zitten de onderwijzers. En zitten dan de onderwijzers voor de baby's, van de kinderen. Van de sabbatschool. Daar zit de sabbatschoolleider. Daar zitten de ouderlingen. Daar zitten de leiders van de afdelingen. Dat zijn niet veel. Maar dat is niet de meerderheid. Maar ik ben zeker, vanavond roept God jou specifiek. Zodat jij een zendingswerker buiten de fort kan zijn. Probeer de mensen te bereiken. Rijke mensen. Zing met ze. Bied ze aan om met ze te bidden. En je ziet dat ze hun harten zullen openmaken. En hun huizen zullen openmaken. En zo kun je blijven helpen. Bied ze onze materiaal aan. Verkoop jezelf. En bied jezelf aan als een vriend van de mens. Niet als een godsdienstige. Mensen van tegenwoordig willen niets te maken hebben met godsdienstige maak. Maar ze willen de kracht en de macht van de Heer in jouw leven zien. Ze willen jou zien als een mens zoals Jezus anderen hebben bereikt. Het maakte niet uit welk geloof ze waren. Het maakt niet uit van waar ze kwamen. En je ziet dat je toegang zal krijgen om hun harten binnen te gaan. Vergeet niet, Jezus heeft gezegd, ik zal met jou zijn voor altijd tot aan het einde der wereld. Ze zullen ons afwijzen, ze zullen ons misschien, maar we moeten vooruit gaan. Het is een ervaring. Het is een ervaring dat God jou geeft om jou krachtig te maken, om vooruit te gaan. Daarom 1 Johannes 5. De Bijbel zegt. Als we de Heere vragen volgens zijn wil, zal hij naar ons luisteren. Laten we de Heere vragen, geef mij deze zendingsgeest. Laten we de Heere vragen, Heere, haal mijn angst weg. Laten we vanavond vragen, Heere, bevestig mijn roeping. Laat me mijn gaven zien als ik een soldaat van binnen ben. Laat het zo zijn
dat ik moet doen wat van binnen moet doen met een zendingsgeest. Als ik laat me naar buiten toe moet doen, laat me het zien met al mijn hart, met een zendingsgeest. Als u dat wenst, ik wil met u bidden op dit moment. Laten we onze hoofden buigen voor gebed. Eeuwige Vader, dat uw naam wordt geheiligd. Vanavond willen wij u ontzettend bedanken, Heer, voor dat de profetische gave zich mag manifesteren in uw kerk. We danken u voor alle strijd die we doorheen zijn gegaan. Alles is geschreven. Principes zijn achtergelaten, zodat we in onze levens kunnen gebruiken. Vader, vanavond is het thema om een zendingsgeest te mogen hebben. We willen u vragen om onze leraren en onze leraren van school te zegenen. Dat ze mogen doorgaan om een zendingsgeest te stimuleren in onze kinderen. We vragen voor de kinderen dat u hun een hart geeft, een zachte hart geeft. Dat ze mogen ontvangen wat ze moeten ontvangen. En dat ze dit in praktijk moeten kunnen brengen. We willen bidden voor al onze colporteurs dat ze mogen gaan met het werk. En ook leiders van deze departement. Blijf haar inspireren om dit werk te blijven doen. We vragen u vanavond om elk een van ons bewust te maken dat een persoon die een zendingsgeest had, heeft ons bereikt, waardoor we vandaag een kerk mogen zijn, dat we een gemeente, dat we broeders en zusters kunnen zijn in de gemeente der Zevende-daagse Adventisten. Daarom op dit moment, waar er angst is, vragen we dat u het weghaalt. Waar Heere er twijfel is, we vragen u om dit te vervangen. Dat de zendingsgeest, dat de geest is van Jezus Christus ons zal bedekken. En dat we uit mogen gaan uit geloof en uit liefde om uw werk te doen. En we danken u, Heeren, in de naam van Jezus Christus. Amen. Dat de Heer u mag zegenen. En stay safe.